Vandaag in Burgers Zo Natuurlijk zijn we in de ocean bij een vis die zijn kop als gereedschap gebruikt. De hamerhaai. De hamerhaai dankt zijn naam aan zijn brede kop in de vorm van een hamer. En daar zit extreem veel sensorische apparatuur in. Een hamerhaai die heeft heel veel cellen in zijn neus. En er zitten de orgaantjes van Lorenzini in. En daarmee kan hij heel goed detecteren of er iets te vinden is in de bodem. Door het water en de bodem af te scannen met die speciale cellen in zijn brede kop, vangt hij elektrische signalen op van het zenuwstelsel van andere dieren. Zo weet de haai precies waar zijn prooi is. De ogen van de hamerhaai staan helemaal aan de zijkant van zijn kop. Nou, eigenlijk heeft hij daardoor een nog breder gezichtsveld. Die hele kop is eigenlijk dus gewoon één groot orgaan waarmee hij heel makkelijk een prooi kan pakken. Wil je meer weten over de hamerhaai? Google dan Burgers Zo Natuurlijk en ontdek nog veel meer. Burgers Zo Natuurlijk wordt mogelijk gemaakt door de mangroven van Burgers Zo.